Ik draag deze woorden op aan die mensen die op de een of andere manier anderen pijn hebben gedaan. Nee, je hoeft me geen pijn te doen om te groeien. Je hoeft mij niet te benijden om beter te zijn dan ik en je hoeft mij ook niet te vertrappen om vooruit te komen in je leven. Meer duisternis is niet nodig in deze wereld. Wat nodig is vriendelijke, transparante, gelukkige en meer empathische mensen. Ik heb je nooit gevraagd om van mij te houden, want om te beginnen, dat vraag je niet. Ik heb je alleen gevraagd om mij met meer menselijkheid te zien, wat de kortste weg is naar een gelukkiger en voller leven. En mijn tegenovergestelde van wat jij voor mij wenst, dat is wat ik voor jou wens. Hou er rekening mee en vergeet maar nooit dat proberen mij te overtreffen jou nooit zal laten stralen. Voor jouw gebrek aan respect, God zegen jou. God bless you. Gewoon